Een uurtje geleden hoorde ik de deurbel gaan en ik dacht bij mijn eigen: Kurt, heb je nu vandaag een afspraak of niet? Nee, ik verwacht niemand. Nu, ik was benieuwd, ik ga gaan kijken. En wie staat er daar voor de deur? Je mag eens twee keren raden. Hier staan ze voor mij, de Optima en de Epson. Dit is de Optima, de UHZ65LV en de onderste is de Epson, de EH LS11000W. En ik zeg: mannetjes, wat heeft jullie naar hier gebracht? Kan je iets voor ons doen, zeggen ze, Kurt, ons een keer vergelijken met elkaar, dus alle specificaties die erover lopen. Want volgens ons is dat nog niet gebeurd en misschien bent u de geschikte persoon voor van de Kurt van Dovel TV om dat een keer te presenteren. Dus, beste Dovel-kijkers, wat heb ik gedaan? Ik heb een keer mijn lijstje gemaakt en alle parameters mooi naast elkaar genoteerd. Dus ik ga die beide gasten hier een keer vergelijken. We gaan een keer eerst een Turke doen. U ziet hier de voorkant. Ze zijn bijna even breed. De diepte, dat is al wat een ander geval. Kijk een keer de Optima. Minder diep als de Epson. Prachtig, hè? En de achterkant, uiteraard vol met aansluitingen. HDMI enzovoort enzovoort. En voilà, zie ik hier. Dan ga ik een keer een aantal details overlopen. De prijs, toch een van de belangrijkste parameters. Draai het of keer het, je moet hem betalen. De Optima, dus de bovenste hier, de UHZ65LV. Adviesprijs, €3.899. En de Epson, die is onlangs nog een paar maanden geleden in prijs verlaagd van €4.700 naar €3.999 adviesprijs, tijdelijk. Maar daar is er een reden voor, als we de import van Epson mogen geloven toch. De prijs dat hem ooit gestart was aan €4.700 was net wat te hoog gegrepen. Zat hij net wat te dicht bij de concurrentie zoals Sony en Epson, de 4K native beamers. Niet Sony en Epson, maar Sony en JVC. Ze hebben die prijs laten zakken. En ik kan u zeggen, beste vrienden, dat is een succes. Dus Epson houdt het zo. Het is zeer, zeer goed. Voor de netto-prijzen, check op onze website www.dovel.be. We gaan de links hieronder de film zetten. Dus in de beschrijving zal u de links zien. U klikt erop en u gaat meteen naar de website Dovel. Dan de afmetingen, want daar gaat het ook soms wel een keer om. U koopt zulke beamer, u moet die natuurlijk kunnen plaatsen. Het zijn niet de kleinste beamers, zoals u kan zien. Ze zijn bijna even breed. De Optima, 498 mm, dus dat is eigenlijk een goede 50 cm breed, de bovenste hier. De onderste, de Epson, 520 mm, dus net wat breder. Nu, niet onbelangrijk, bij... Kom ik straks nog op terug. Bij Epson, hier de onderste, is de luchttoevoer, de koude lucht, langs de zijkanten. En de afvoer is aan de voorkant. En dat is eigenlijk persoonlijk met een liefhebber dat de warme lucht hier wordt afgevoerd. Ja, maar die is uiteraard wat dieper. Wat zijn we hier nog? Ja, dan de diepte. Ik ga hem een keer zo draaien, dan zie je dat beter. En dat is wel een opmerkelijk verschil. De bovenste Optima 331 mm diep en de onderste, de Epson, 447 mm diepte. Dus dat is ja, toch wel interessant als je nog kabels moet pluggen. Dat moet altijd, vooral HDMI en stroomstekker zijn toch wat de diepere kabels. Alhoewel, stroomstekker valt nog mee. Ze zijn beide wat geïntegreerd hier, ja, dieper, dus dat valt eigenlijk nog goed mee. HDMI uiteindelijk ook, Kurt, dat is ook allemaal toch wel wat geïntegreerd. Ik ga dat een keer laten zien, dus dat toch wat verzonken is. Ja. Het is omdat wij in de week nog een andere beamer aangesloten hebben en dat kwam redelijk vlak. Dus voilà, het is hier allemaal verzonken, dus uiteindelijk, je moet niet zoveel diepte bij hebben, maar toch een beetje voor het mooi te gaan die kabels te gaan leggen. Hè. Voilà.
Dus hadden we dat gezegd, 447 in de bovenste, 331. U ziet het dus, genoeg verschil. De hoogte van de optima is 171 mm hoogte. En van de epsilon is 193 mm hoogte. Ziezo, daar zijn we dan ook al. Het gewicht. De bovenste is de lichtste. 9,8 kilo, dus een goede 10 kilo. En de onderste, de epsilon, 12,7 kilo. Ik geef dat maar mee, houd er rekening mee als je hem op een tablet zet of aan een ophangbeugel, dat die dat allemaal kunnen dragen. Dus dat je dat veilig kan plaatsen of ophangen. Het geluid, dat zijn toch ook zaken waar dat mensen over vallen. De koling, dus het geluid van de koling. Bij de Optima is dat 29 dB. Nu moet ik zeggen, als we dat... We hebben al testen gedaan. Ik kan u doorverwijzen naar onze video van deze Optima, de UHZ65LV. Hebben wij uitgebreid gefilmd. Dus dat je dat allemaal een keer kan beluisteren, ik zal het zo zeggen, van deze koling, het ventilatorgeluid. Die 29 dB valt zeer goed mee. Als die in een doorsnee home cinema modus staat, is dat perfect. Als je de 5000 Ancelumme, kom er straks nog op terug, 5000 Ancelumme in bedrijf zet, gaat die natuurlijk wat meer geluid maken. De Epson, dat is spectaculair stil op een doorsnee beeld. Dus als je cinema kijkt of tv kijkt, slechts 22 dB. Dan val je dus makkelijk bij in slaap. Ik laat u ook eens graag het ventilatorgeluid horen. Dat is minimaal. Spectaculair, slechts 22 dB. Dat is echt fantastisch, hè? Dat hadden we daar straks al gezegd. De toevoer van de koude lucht, dus de toevoer van de koude lucht bij de Optima, is opzij, ja. Bij de Epson is dat ook opzij. De afvoer van de warme lucht, niet onbelangrijk bij deze Optima, ook opzij. En bij de Epson vooraan. Wat is dat? Oelalalalala. Zoomerke, zoomerke, zoom. Bij de Optima de zoomfactor 1,6. Bij de Epson mega 2,1. U hoort het goed, 2,1, dat betekent een enorme tolerantie voor te plaatsen. Dus de afstand van de lens tot het scherm. Ik wijs naar hier, want hier hangt ons scherm. Lensshift, beste vrienden, niet onbelangrijk. Bij de Optima is dat manueel en enkel een verticale lensshift, geen horizontale. En de verticale, die heeft een lensje van 15%. Dus in te stellen met een wieltje. Manueel, 15%. Bij de Epson, alles elektronisch instelbaar. Echt een droom. Verticale lensshift. Hoor goed, 96% verticale lensshift. Je kan die beamer echt super hoog plaatsen. Zoals bij ons in de demo staat die super hoog, dan moet je de beamer niet omdraaien. De horizontale lensshift, dat is een goeie, we gaan een keer kijken. 47% bij deze Epson. Dus horizontale lensshift, 47%. Wacht, hè. Tjuto, hè. Daar gaat de phone, daar gaat de phone. Een veelgestelde vraag, beste home cinema liefhebbers. Hoeveel lichtsterkte heeft die projector? Ik ga je meteen zeggen. De Optima, u hoort het goed. 5000 Ancelumme biedt deze Optima, de UHZ65LV. En de Epson, de EHAS LS11000W, die biedt 2500 Ancelumme. Je kan ze beide toepassen voor home cinema. Uiteraard de Optima meer voor kantoorgebruik, maar ook toch toe te passen voor home cinema. We hebben toch al redelijk wat klanten de laatste jaren die deze beamer ook voor thuisgebruik inzetten. Dus voor tijdens de dag, als er toch wel wat licht binnenkomt, ook naar tv te kijken. En je kan hem genoeg dimmen als je mooie beelden wilt hebben, dus met HDR, met goed contrast, alles erop en eraan.
Scherp beeld, ultrascherp beeld, voor 's avonds bij volledige duister naar de film te kijken. De Epson met zijn 2500 Ancelumen piekwaarde en een fenomenaal contrast, die is net wat meer geschikt voor home cinema. Die zal een zachter beeld geven, dat is mijn persoonlijke ervaring. Als ik tussen de twee beelden switch en ik kijk in 10 minuten een kwartier, dan zal ik steeds de Epson gaan beoordelen als een zachter beeld. De Optoma geeft net wat, of net toch redelijk wat, scherper beeld, maar het voelt harder aan. Dus de Epson geeft ook een mooi scherp beeld dankzij de 4K e-shift 2 technologie. Maar als je beide naast elkaar zet, zal de Optoma in eerste instantie, het is gewoon zo, een scherper beeld geven. Maar voor lang te kijken, geeft de Epson die motion, dat filmische, zit beter bij de Epson. Mijn persoonlijke ervaring, dus ik ga niet voor een ander spreken. Nu, beste vrienden, het is een luxe probleem, maar sowieso deze Optoma kan je gebruiken voor kantoor als ook voor thuisgebruik, dus thuis bioscoop. Het contrast, niet onbelangrijk. Bij de Optoma, dynamisch contrast, 2 miljoen op 1. Ik heb ze geteld, hè. 2 miljoen op 1. Bij de Epson, 2,5 miljoen op 1. Ik ben gestopt op 2 miljoen. Dat was me al te veel, dus ik heb dat niet meer geteld. Maar we moeten het geloven, bij de Epson is het 2,5 miljoen op 1. Beide kunnen een mooi kleurenbereik aan, HDR en HDR10+. Voor de liefhebbers van 3D, de Optoma biedt dat aan, de Epson niet. No way. Dus Optoma 3D ja, Epson nee. Naar het andere bladje. Zijn jullie content, beste vrienden, dat ik jullie een keer mooi vergelijk? Hè? Daarvoor zijn jullie naar hier gekomen. En ik ben blij dat ik dat mijn klanten of toekomstige klanten een keer kan aanbieden. Toch een keer, hè, dat vergelijk tussen twee toch veel verkochte beamers en ook toch ergens nog betaalbaar. Wat hebben we hier nog? Zoals we zeiden, is het een home cinema beamer. De Optoma, ja. De Epson, ja, extra. Dus nog meer ideaal voor de ideale, volgens onze persoonlijke ervaring, het ideale beeld. Nu, ik heb hier toch een aantal mensen binnen gehad dat ik kon switchen tussen Optoma en Epson. En die dat ook meteen toch zeiden van, ja, na een minuutje kijken, inderdaad, dat beeld van Epson staat mij meer aan. Maar het is en het blijft, beste vrienden, een luxe probleem. Hè? Don't forget it. Hè? Zoals we zeiden, 4K native. Dus hij hoort bij de native familie. Dus het ultra scherp beeld. En het valt meteen op. Het is echt wel zeer spectaculair. Bij de Epson is het e-shift 2 technologie. Dus native eigenlijk een 1080p. Maar dankzij de nieuwste e-shift 2 technologie maakt hij ook een zo goed als 4K beeld, dus ook wel zeer scherp. Maar net wat minder als de Optoma. HDMI-inputs, beste vrienden. Ze hebben er beide twee. Het zou er moeten aan mankeren. En bij de Optoma is er eentje met een HDMI 1.4. En de tweede HDMI-input is eentje met HDMI 2.0. En bij de Epson zijn er ook twee. En daar hebben ze beide een HDMI 2.1. Dat is momenteel het hoogste. We spreken de hoogste graad. We spreken maart 2024. Voilà, waar waren we gebleven? Ik had dat ook genoteerd, dus het beeld, het overal gevoel, dus het algemene gevoel. Optoma, superscherp. En Epson, net wat zachter, maar toch. Voor de meeste mensen, zo net voor home cinema, ik spreek voor home cinema, naar de film te kijken, net wat zachter, wat filmischer. De motion flow, niet onbelangrijk, dus dat je
Als je moest artefacts in het beeld zien, kan gebeuren, dan kan je dat bij beide projectoren met een parameter gaan instellen. En moet zeggen, bij de Optoma krijg je dat goed. En bij de Epson krijg je dat nog beter. Dat zit zo net, dat trapje hoog. Dus dat, daarom dat ik zei, dat algemene gevoel krijg je meer dat perfecte filmisch gevoel. Yes. Geluid in en output met mini-jack, dat is aanwezig op de Optoma. Bij de Epson is er niks van geluid te bespeuren, 0,0, dus geen input-output, nul de botten. Maar bij de Optoma wel, en dat is interessant voor kantoorgebruik, dat je daarmee weg kan, dus dat je toch een actieve luidspreker kan aansluiten, 1 of 2 of whatever, of leiden met een overgangstukje van mini-jack naar RCA eventueel, dat je dat kan leiden naar een versterker, dus dat je op je kantoor ook geluid hebt. En uiteraard zit er ook een luidspreker ingebouwd in deze Optoma. Dus een 2x10 watt is dat. Als je geen extra luidsprekers zou hebben, kan je daar toch al tijdens de vergadering je plan mee trekken, dat je toch iets hebt. Nu, dat is geen high-end, geen audiofiel geluid uiteraard. Hè. Ja. De laser engine, dus het zijn geen lampprojectoren meer. Beide, zij hebben een laser engine. De Optoma, als we het mogen geloven, hetgeen op papier staat, 30.000 uur. Dat is al een tijdje, dat is toch redelijk lang, hè? 30.000 uur. Bij de Epson, 20.000 uur. Op papier, hè? 20.000 uur. De garantie, niet onbelangrijk. De Optoma, 3 jaar. Ik ga het meteen hebben over de laser engine, dat is ook een garantie. Dus op het toestel zelf, ja, Optoma 3 jaar, de Epson 5 jaar. Zeer goed. Dan de garantie van de laser engine, en dat is bij beide, dus zowel de Optoma als de Epson, 12.000 uur, of hetgeen dat je het eerst hebt bereikt, sorry, maximaal 5 jaar, je moet het juist zeggen, Kurt, dus garantie op de laser engine, 5 jaar. Maar als er eventueel 12.000 uur al zijn op 4 jaar of op 3 jaar, dan telt dat eerst. Ja, dus niet onbelangrijk. 5 jaar of anders 12.000 uur, dus hetgeen dat eerst bereikt is. Zijn we er, Kurt? Jawel. Beste vrienden, ik hoop dat jullie er iets mee zijn, dat ik jullie wat heb kunnen een toegevoegde waarde bieden. Dus het vergelijk tussen deze twee beamers. Voor mij zijn het allebei een van mijn liefhebbers. Het zijn twee fantastische beamers. Maar zoals ik zei, voor pure home cinema, perfect verduisterde ruimte, toch nog altijd eerder naar de Epson. En moet je ook projecteren tijdens de dag met veel lichtinval en je wilt toch ook een keer naar een film of een sportwedstrijd kijken. Fantastisch, ook voor kantoorgebruik. Echt top, top, top. Beste vrienden, we gaan dat een keer in Turken doen en dan mogen jullie ver naar huis van waar jullie gekomen zijn, Optoma en Epson. Ik dank u wel voor jullie bezoek. Het was me echt een waar genoegen. Ziezo. Beste Dovelkijkers, dank u voor het kijken. Stay tuned. En u weet het al, soon I will return. Dank u wel.